is de gekte. Dit is een spul. Ik ben begonnen met wienmeidje, met de band vooral. Eigenlijk weet ik meer met de band bezig te wijzen. En dan kom je in zo'n zaak met echt bierbenodigdheden te krijgen binnen. Je beziek je dus, je begint de boeken hoe te lezen. En dan zie je dat het veel meer mogelijk is als met alleen een wienmeidje. Het proces is sneller, je kunt beter de producten proeven en recepten bijstellen. En op een gegeven moment redt het heel dol uit de gewoon vanzelf. Maar met dit. Och man, de biersoorten die ik meid zie, toch? Dat is onbeperkt eigenlijk. Dus ik ga hier een paar aardig iets maken. Dus ik mag het spul kwijt worden kennen, nou. Zo kan ze dat wij, ja. Ik ga nu ongeveer een 40 brouwsels maken. Dat is niet in hetzelfde. Alle lopen, omdat ik toch wel iemand ben die graag experimenteren mee. Dus een alle keer bij het oor. Hier ga ik een serie eigenlijk in abdijbieren. De blond, en dat hier vroeger de enkel, de dubbel, de triple en de quadruple. Nou, dat is kort eigenlijk in alcoholpercentage. De blonde is de lichte, zit vaak bij een 6%, de dubbel bij een zoon, de triple bij een 8 en de quadruple heel gauw naar 9. In feite kist Kerlik goed bier brouwen op een pantje puur, vaak in 20 liter pannen, dat abaseert naar wat. En daar kist qua kwaliteit precies dezelfde bier met brouwen hier. Ik ga dit maken eigenlijk, ik vond techniek vind ik mooi. En toen was het proces beter onder controle met zo'n apparaat. Als bierbrouwer heb je een protte vriend. En dan moet je je maatregelen van nemen. Vandaar dat ik zo'n mooi stek van de door heb. Proost.